Hey jongens, Hallo. lees dit eens even nu. Maal niet de morgen half uur en je bent hier aan het voetballen. Ja. Ja. Waarom zit je hem net op squallen? Omdat we vrij binnen. Hoe kun je dat? Studiedag. Nou, ik zit op de sprong in Techem. In Techem, dat is bij Ljout. Ja. En wanneer stond je hier in Stannen? Ja. Dat moest even uitlezen. Hij zie je geen squal. Jawel, alleen in 1 jaar heb ik 11 leerkrachten gehad. Hoe zit dat? Nou, er waren heet het uitvallen en zo. En er waren heet het mensen die niet kwamen. En zo, ja. En er zou dit jaar ook nog 1 weggaan. En dan wouden we niet weer dat ik weer zoveel leerkrachten had. Dus daarom gingen we nu naar een andere school. Doe ik? Nee, ik zit op het fundament. Je zit er net bij elkaar op, je ziet voor hier ik net bij elkaar op squallen. Nee, Waar ken je elkaar van? Voetbal. en een Nou, oppas. Eerst was het gewoon voetballen, maar na de zomervakantie kwam hij bij ons op de oppas. En nu zien we elkaar veel vaker. En wat is dat, de oppas? Nou, Kinderopvang. ja, ja, zijn moeder, dat is een oppas en daar ben ik. Die man vangt bijen op. Ja. Ja. Hoe vallen? Nou, ze heeft in totaal 15 kinderen of zo, 14. En ja, daarvan zijn elke dag wel iets van 7 of 6, 5. Wel veel. Dat is toch bijzonder? Dan heeft hij een heel stuk been aan door de vlier. Ja. Is het altijd lekker leuk? Nou, soms niet, maar soms ook wel. En wanneer net? Nou, als er heet dat kinderen gaan huilen en ja. En dan zit ik boven en dan moet ik soms leren en dan is dat wel vervelend. Ik kies net altijd een ding van. Nee. Doei!